Noorderwien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Het is West-Janne, je weet het, dan hebben we altijd een 1-op-1 lang peteer met een artiest hier uit Friesland wij. Ontnota binnen al je mensen die ik al vrij lang ken, of die misschien al een hele cv hebben, een ontzettende lange en grote discografie. Joert, doe ik het even oors, want ik kreeg al een paar keer wat berichten binnen uit de scene wij, de muziekscene, van er gebeurt wat leuks rondom hier meneer. En dan kreeg ik al wat persberichten met leuke initiatieven en het gaat al hier om Blondo. En toen dacht ik bij mezelf, ik kijk twee dingen aan. Ik kan even een kwart peteer mij opnemen, of ik nodig hem gewoon eens uit van een 1-op-1 peteer om te zien waar hij is. En hij is je, Blondo. We gaan muziek draaien. Wat in smaak is in ieder geval. En ik muziek van diezelfde band. Leuk is de best. Welkom. Dankjewel. Hallo. Hoe maak je die omschreeuwen? Veelst die zelf muzikant, producer, entertainer. Waar is Blondo? Ik omschrijf mezelf meteen als artiest. Dus dat is allround. Ik doe veel meer dan alleen... Ik ben muzikant. Ik probeer mensen te verbinden aan elkaar. Dus ook achter de schermen veel productiewerk. Samen met een fashion designer maak ik mijn kleding. Dus artiest, allround. Ja. Dan kom je Joert binnen. Ze zegt ongetwijfeld ook optreden. Prachtig mooi opmaken. Hij heeft glitters op. Hij heeft een mooie ketting om. Mooi, nou, vrijwel in het zwart trouwens. Is dit een uiterlijk was het heel bewust keersnaast? Ja. Ja, het is. Ik vind het uiten van mezelf heel belangrijk. En het is voor mij gewoon heel fijn om ik identificeer mezelf als queer. Dus queer is voor mij ook een manier, zeg maar, ik wil dat ook uiten in mijn kleding, in mijn make-up, in mijn performance en mijn muziek, waar ik gewoon ook openlijk over mannen zing. En op die manier, dit is voor mij een bewuste keuze. Ik voel me hier fijn in, dus ja. Wat is nefst een queer? Kun je dat dus uitleggen? Queer is... Die definitie. Mijn definitie van queer is... het klinkt wat rebels, maar tegen de norm in. Dus niet standaard. Het is ook een paraplu-term voor de LGBTQIA+ community. Maar dan klinkt queer toch wat makkelijker. En het voelt voor mij ook fijn. Ik vind het een mooi woord. Ja. We gaan er straks verder op aan. Ik hoor natuurlijk best met de muziek te best, maar dat is voor jou eigenlijk maar een onderdeel van een heel verhaal dus. Ja. Is dat spontaan ontstaan, stapje bij stapje? Of haast gewoon eens een keer goed naar toch van wat wil ik en daar verzin ik mijn eigen verhaal omheen. Hoe is dat in zijn werking bij jou? Voor mij, ik maak al heel lang muziek. Ik schrijf al heel lang en muziek schrijven is voor mij een soort van meditatie geweest altijd achter de piano. En dat is ook de basis van alles. Gewoon mijn stem en de piano. En in die tijd heb ik theater gestudeerd. En toen dacht ik wil wel meer met muziek gaan doen. En in die tijd heb ik dus ook heel veel ruimte gehad om, terwijl ik allemaal voorstellingen aan het maken was, na te denken wie ik zou willen zijn als artiest zelf. En daar in die tijd ook heel veel informatie verzameld, wat bij mij past. En goed om me heen kijken en onderzoekend. En toen was daar Blondo. Het was wel wachten op het moment van wanneer is het goede moment om naar buiten te stappen. Maar je kan niet altijd blijven wachten, dus... Ja, het voelde voor mij goed vorig jaar om naar buiten te stappen. Ja, want dat proces daarvoor, ik het even als proces nemen mij, het klinkt wat kil, maar hoe lang gaat dat door? Of dat heel langzaam opstart en steeds een beetje meer? Echt Blondo, zeg maar, is... ik denk nu 1,5-2 jaar geleden echt ontstaan. En daarin heb ik mezelf ook... wat kaders voor nu opgelegd die voor mij nu prettig voelen. Dus al die informatie die ik heb verzameld, die heb ik nu, zeg maar, dat is voor nu wat het is. Dat zijn mijn kaders dus. En daar
Het is ook een soort koffer die is volpropt als met kennis en invloeden. En nou zei ik door die koffer van mezelf ook iepen, maar ik het samen een beetje zien of niet? Precies. Ja. Dus ik leef nu uit die koffer. Nou ja, en dan kiest elke keer weer wat indwaan, want ik denk net dat stilstaat. Nee, absoluut niet. Nee, daarin, ik ben enorm David Bowie fan. En David Bowie heeft een shapeshifting persona. Zo omschreef hij dat zelf. En daar geloof ik ook heel erg in. Dus voor nu is deze koffer gevuld met glitters en zwarte en witte kleren. Het zou heel zwart-wit zijn. Ja. Wie kan samen roos wezen kennen? Of is dat wel vast on dit uiterlijk? Nee, dit is het voor nu. En wie weet, misschien het past voor nu ook bij... ik ben nog onderzoekend naar wat precies mijn muziek, mijn sound is voor nu. En dat is oké. Dat een onderzoek is en dat het niet vaststaat. En misschien maak ik hierna wel een country album of weet ik veel. Een metal album. Dat zie ik niet zo snel gebeuren, maar het kan. Nee, maar dat klinkt dus heel vrij. Ja, ik wil mezelf, zeg maar voor nu, dat is het ook. Ik kader mezelf voor nu, maar ik wil mezelf niet voor altijd blijven kaderen. Zeg maar. Nu is het een koffer, maar wie weet, ja. Want volgens mij ben je nog hartstikke jong. We gaan net op leeftijd praten, maar je bent van de jonge generatie. Dus ja, de tijd en de wereld zit varieert. Viel staat extra trouwens, of net? Ja. Ik ben al lul aan het worden. Dus ik denk, kom op naar je generatie. Laat het maar eens zien. Maar ik kan dat wel denken, maar Jos dat zelf extra. Ja, en ik denk eigenlijk voor iedereen. Ik denk dat de wereld voor iedereen open staat. Ik denk dat dat een mindset is, heel erg. Ik zeg altijd, als je iets wil, dan ga ervoor. Dan kan je dat ook. En wel realistisch blijven natuurlijk. Maar goed, ik geloof daar heel erg in. Als je een doel voor ogen hebt, ga ervoor. En dat is niet leeftijdsgebonden ook. Ik denk dat iedereen dat kan. Prachtig woorden. Bleed dus de best. Komende uren. Gaan we echt naar David Bowie luisteren. Want ik heb een aantal favoriete platen van die vregen. Maar we beginnen eerst met muziek van jezelf. Ik wil als eerste draaien Attract Me Now. Want ik vreeg je van, wat mag ik als eerste draaien? Dan kan je met dit nummer horen. Mm-hmm. Waarom? Ja, Attract Me Now is voor mij toen ik het schreef, het was heel speels. Ik wilde gewoon iets doen, iets maken waar ik plezier aan beleefde. En dat hoor je ook terug in de tekst. Het is, ik heb er heel erg mee gespeeld. En het is gewoon een heel lekker nummer geworden, vind ik zelf. Dus vandaar. Baby, you just got poison. I hear the boom, boom, boom of your heart. You are the one I had chosen, and this is where it all starts. Let me whisper something into your ear. Oh baby, come a little closer. It's so sexy how you are. Attract me now, oh baby. Yes, I like you. Then will you be mine? Oh baby, I think I like you. Let me be your possessive demon. Let me be the cause of a beating heart. Yes, I know I will possess you, and baby, this is where it all starts. So sexy how you are, attract me now, baby. Yes, I like you.
Blondeau en het nummer Attract Me Now. En Blondeau is Joert, mijn gast in dit Ien op Ien peteer. Dat net alleen op de radio uitgestuurd wordt, maar ook nog eens podcast publiceerd wordt op omroepfriesland.nl. En we zetten het ook nog eens podcast, jawel, ik ben al je naar je technieken, op de YouTube-kanaal van Noorderwien. Blondeau, Attract Me Now. Waar gaan wij letterlijk naar zitten te harken in? Hoe vieren we dit noemen nou helemaal elektronisch en wat wie er echt met muzikanten? Kun je daar wat over vertellen? Hoe het maakproces? Ja, we hebben best wel... Het is analoog opgenomen. Dus we hebben best wel gekeken naar een manier om het heel echt te laten klinken. En de piano die je hoort is de piano bij mijn moeder thuis. Dus dat is ook was heel leuk om te doen. Vleugel of zo'n kroegpiano? Nee, gewoon een standaard akoestische piano. geen grote witte vleugel. En kort dat ding naar de studio taal? Heel simpel? Of game dan mijn microfoons bij je mem zitten? Ja, oké. Studio naar mem, ja. Ja, dus dat was heel leuk. En de saxofoon ook. Die is wel in de studio opgenomen. En mijn vocalen zijn ook in de studio opgenomen. Maar we hebben een beetje die balans opgezocht ertussen. Het is ook zo, als die vocals werden opgenomen, was het niet per se in het hokje wat daarvoor bedoeld is, maar gewoon in de ruimte zelf. En samen met producer Cloudmind is dat dus op die manier ook een hele natuurlijke samenwerking geworden. Want je staat gewoon bij elkaar in die ruimte en je hoeft niet weg naar een apart hokje om iets op te nemen. En dat was heel fijn en natuurlijk. Dan eerst maar even, zijn echte naam is Abel de Grefte. We kennen hem als producer trouwens. Hoe belangrijk is die op dit stuit voor jou als producer? Voor de EP Attract Me Now is die heel belangrijk geweest voor de invloed qua geluid en het natuurlijke, dus wat je hoort. En die hele pure sound, daar heeft hij heel veel invloed op gehad. En daar ben ik hem heel dankbaar voor. Want dat is heel mooi om met zo'n gevoelig iets als eerste, je debuut-EP, op die manier te mogen samenwerken. En dat geluid te behalen, dat is heel fijn. Heel mooi. Toen treed ik op mijn band. Waar zit in die band eigenlijk? En ben dat dezelfde mensen die dan weer op dit nummer te jaren ben? Of ben dat weer orenmeesken? Ja, nee. Dit is eerder opgenomen en de band kwam later. Dus wie er in de band zitten is op gitaar hebben we Ivar Lofström. Op de drums Emiel Prins. En op de bas hebben we Koud Delaporte. En op de keys Corné de Wolf. Dus dat is ook echt te gek. We hebben gewerkt aan een andere manier, een andere vertaling van de muziek voor live. Ik ben daar heel blij mee. Maar ziek is live dus een heel andere dynamiek, begrijp ik? Ja, ik denk... een heel soort muzikant wel eigenlijk... daar had ook twee soorten muzikanten. De ene zegt, dit is mijn live act. En wat er in die studio gebeurt is een volstrekt oorverhaal. En toen had gewoon, die zeggen, wat er in die studio gebeurt, met ik live dezelfde ervaring was. Maar dat bedij je dus apart van elkaar, maar ik dat zo zeggen? Ja, in principe wel. Ik vind het zelf heel erg mooi als je als artiest live een andere ervaring of echt een ervaring kan meegeven aan je publiek. En in de studio kan je wat meer gaan werken met meer lagen. Het kan iets cleaner klinken. Je kan voor een ander geluid gaan. Dus ja, ik vind dat verschil zelf heel erg mooi. Ook ja, je publiek koopt toch een kaartje voor je om jou te zien. Dan moet je ze ook wat geven. Ja, ik volledig maar in. Ja. Dit gaat voornamelijk hoe muziek. Hoe scroest die jongens? Die ontstaan dus spontaan. Ik in de studio of haast van tevoren al een soort sketch. Misschien zelfs al akkoorden die kleer gast. Hoe vier gist erin? Ja, verschilt. Ik kan met een producer gaan schrijven in de studio. Dat we tegelijk schrijven, muziek en de tekst en alles tegelijk. Maar vaak wat het meest gebeurt is dat ik zelf achter mijn piano muziek schrijf en dat meeneem naar de band of naar een producer en dan van daaruit bouwen. Is dat autodidact trouwens of hast les gewoon? Een beetje combinatie van. Beetje les en de rest zelf betaald. Ja, voornamelijk was zelf. Ik heb eigenlijk namelijk heel veel les gehad van YouTube. Ja. The modern way. Ja. Dat is echt letterlijk filmpje. Ja. Computer, laptop erbij, weet ik veel. En dan echt vinger hier, vinger daar. Ja, en beginnen met heel veel covers van allemaal favoriete nummers. En op die manier dacht ik, oké, nu weet ik wat die akkoorden zijn. En zelf spelen en experimenteren. En dan, ja. En natuurlijk ook deels les van Beppe. Daar maar straks alles over vertellen. Ik ben even het cliché van de gitaarles van vroeger. Ik ben een oude lul, maar dat maak ik zitten naar mijn 50ste nog. Wie dat als eerste kiest altijd House of the Rising Sun als les. Wat hast u die als eerste onleerd via YouTube? Kist het noemen nog herinner je
best mij begonnen best. En die is een beetje koers. Hoe net letterlijk de eerste het was, maar Ik denk... wij hier is het Eureka-gevoel bij. Ik denk Black Coffee van Ella Fitzgerald. Zeg ik dit goed? Dat zou kunnen. Ja? Wat erg. Nee, dat is niet. Nou, dat kost voor de benammen. Dat is een artiest die daar jongens spreekt, dus. Ook ja, ik ben eigenlijk begonnen heel erg met heel veel Nina Simone, Ella Fitzgerald, Aretha Franklin, heel veel soul en of Amy Winehouse, noem maar op. En daar voelde ik altijd het meeste mee. Ook met mijn stem ging dat heel natuurlijk en de teksten waar het over ging altijd heel rauw en puur en echt. En dat trok mij heel erg aan, dus dat wilde ik ook kunnen. En toen ging ik dat proberen. Ja. Om uiteindelijk echt bij David Bowie te komen. Mij staan even uitlezen hoe dat gaan is en waarom. We draaien eerst een nummer van hem en dan gaan we het over Suffragette City. Yes. Straks het verhaal van Blondeau en David Bowie. Maar eerst het nummer. Leave me alone, you know. Hey man, oh Henry, get off the phone. I got to straighten my face. This mellow-fat chick's just put my spine out of place. Hey man, my school is insane. Hey man, my work's down the drain. Hey man, but she's a total blam blam. She said she had to squeeze it, but she, and then she, oh, don't lean on me, man, 'cause you can't afford the ticket. Back from Suffragette City. Oh, don't lean on me, man, 'cause you ain't got time to check it. No, my Suffragette City was out of sight. So it's alright. Hey man, I hear her, don't be unkind, go away. Hey man, I can't take you this time, no way. Hey man, did you get, don't crash here. There's only room for one. Here she comes, there she comes. Oh, don't lean on me, man, 'cause you can't afford the ticket. Back from Suffragette City. But don't lean on me, man, 'cause you ain't got time to check it. You know my Suffragette City is out of sight. So it's alright. Oh, hit me. Don't lean on me, man, 'cause you can't afford the ticket. Back from Suffragette City. Oh, don't lean on me, man, 'cause you ain't got time to check it. You know my Suffragette City. Don't lean on me, man, 'cause you can't afford the ticket. Back from Suffragette City. Don't lean on me, man, 'cause you ain't got time to check it. You know my Suffragette City is out of sight. Oh, it's alright. My Suffragette City. My Suffragette City. I'm back on Suffragette City. I'm back on Suffragette City. Oh, my Suffragette City. Oh, my Suffragette City. Ooh, ha, my Suffragette City. Ooh, ha, Suffragette. I'm down, Benjamin. My Suffragette City. My Suffragette City. Right, alright. My Suffragette City. Ooh, right. My Suffragette City. Oh, my Suffragette City. Oh, my Suffragette City. Oh, my Suffragette City. Oh, yeah. Suffragette. Suffragette City van David Bowie. Het is een van de platen die het Blondeau joert mijn gast oendroeg. Want ik vreeg hem natuurlijk van wat had hij inspireerd? Wat is misschien leuk te draaien hoort? En daar kwam het eigenlijk vrij gauw al mee oorzetten. En ik zie die echt. Er komt een glinstering in die negen. Nou, vertel maar eens, wat had je met Bowie? Een hele prottehak het idee. Ja, klopt. Ja, oei. Bowie is voor mij een hele grote inspiratie en belangrijk iemand in mijn creatieve wereld.
Bowie wat ik eerder al zei, zijn shapeshifting persona is voor mij super inspirerend. Je hoeft niet altijd jezelf zeg maar vast te zetten op één plek. Blijft in ontwikkeling. Ik heb het idee dat er best wel veel, en misschien komt het ook omdat ik heel veel interviews en documentaires kijk, dat er veel focus ligt op zijn proces, wat ik heel mooi vind. Niet altijd focus op resultaat, wat heel vaak gebeurt. En hij keek ook altijd om zich heen naar wie zijn de nieuwe artiesten en wie zijn interessant om naar te luisteren. En dan ging hij daarmee samenwerken. En dat te gek. Ja, heel tof. Broekst hem als inspiratie voor het scrollen van nummers? Of ook in combinatie met de live optredens? Ook, ja. Zijn fashion, hoe die daar stond op het podium, vind ik te gek. Dus daar werk ik ook mee. Glitters. Ik bedoel, hij had een bliksemschicht op zijn hoofd. En ik heb glitters, ja. Dus er zijn wel ergens overeenkomsten. Ik gebruik hem als inspiratie, denk ik, voornamelijk voor live. Echt ook die show weggeven. En op die manier doet me dat ook denken aan hoe Lady Gaga vandaag de dag werkt. En vind ik dat ook heel mooi. Zeg maar ook, ik werk samen met House of Blondeau. Is het team waarmee ik alle projecten realiseer en waarmee ik samenwerk. Van band tot management tot fashion design. En dat past ook heel erg bij dat idee van die samenwerking. En samen creëer je iets moois. Hoe is dat om een speel te wijzen in een groep mensen? Want wat ik zei, had iedereen toch wel. Het is een redelijk vaste rolverdeling van iedereen. Een manager die doet dit, die doet dat. Ja. Maar dan is eigenlijk een hele groep mensen om die heen verzamelen. Ja. Was dat nodig? Ja, wel voor wat ik wil. Ik heb altijd best wel, zeg maar, ik durf op zich wel groot te denken. En het is ook een enorme valkuil voor mij om alles alleen te willen doen. Omdat ik dat ook gewoon allemaal. Ik vind het superleuk om kleren te maken. Maar ik vind het ook superleuk, zeg maar, waar Mandy, mijn manager, zich mee bezighoudt. Dat vind ik oprecht heel erg leuk. En, maar goed, ik kan niet in de band bijvoorbeeld. Ik kan niet elk instrument bespelen. Maar ik kan ook niet supergoed. Ik ben niet de beste kledingmaker. Dus ik doe van alles een beetje. En op die manier. En plus met samenwerking, je blijft elkaar uitdagen. Dus ik heb een idee. En Esmee, fashion designer, heeft een idee. En dan maken we die ideeën, komen samen. En daar komt iets groters en vaak beters uit. Dus in die zin heb ik het wel nodig. Hast iets West zelf of vindt West het beste in best? Van al die disciplines? Of is het echt van alles een beetje? Nee, ik ben wel het beste, vind ik, in het schrijven van muziek. Dat blijft natuurlijk wel mijn kern en mijn basis. En dan letterlijk achter de piano zitten en pingel je? Ja. Zoeken. Mediteren tegelijk. Waar begint het mee? Melodie of tekst? Verschilt. Kan beide. Soms hoor ik een melodie terwijl ik aan het pingelen ben en dan denk ik, dit is hem. Maar soms begint het ook met een tekst als ik veel in de auto zit of zo. Ja. Begin met het nummer van Dijdrain. Time is Healing. What's the story? Ja, deze is geschreven op Terschelling. Op het strand ook. Toen zat ik niet zo heel lekker in mijn vel. En probeerde ik dat te accepteren. En te zeggen, oké, voor nu is dit het, hoe ik me voel. Maar ik weet ook dat in de toekomst dat weer anders is en beter is. En in die zin is Time is Healing super waar voor mij. Je kan je zo naar voelen als je wil, maar time is healing. Ja, het had soms de tijd nodig. Ja. We draaien van Blondeau. Lit a candle
flying over. Spread their wings high in the sky. One of them just lost a feather. I lit a candle in the sand. The wax is slowly melting. I know I am growing older. My life is slowly fading. Time is healing. Time is healing. Time is Time is Healing van Blondo. Joert, mijn gast in Noorderwien. Normaal ik nog een podcast en een podcast te zien en te beharken. We praten over zijn muziek, zijn EP. En een live concert dat gepubliceerd is. En dat live concert had hij in Simplon in Greensplak voen. Daar praten we straks even over. Even naar die saxofoon solo. Waar had hij prachtige solo maken? Want dat wie ik het vorige nummer ziet ik een prachtige solo. Waar wie dat? Bert de Vries. Oké. Ja. Is dat echt weer een vaste muzikant? Nee, die was gast. Is via ook gegaan. Ik zocht een saxofonist die dit kon. En hij speelt ook nog in een David Bowie coverband. Dus toen dacht ik, dat is hem. Kan niet anders. Ja, heerlijk. Ja. Oh, fantastisch. Lis zijn jongen dan helemaal vrij om te soleren wat hij wil? Of juist toen er echt nog wel weer een kader? Hoe werkt het dat bij jou? Natuurlijk had ik ergens wel een idee van wat ik wilde. En dat heb ik geprobeerd uit te leggen. Maar ik vind het dus ook heel belangrijk dat de mensen met wie ik samenwerk ook vrijheid hebben om dus hun ei erin kwijt te kunnen. Omdat ik dus ook geloof dat 2 ideeën samen een sterker idee worden. En dus ik heb hem gewoon verteld van dit en dit is ongeveer wat ik wil. Ga maar doen. Ja. Ik ben benieuwd. Doe je ding, zeg maar. Doe ook jouw ding. Letterlijk een soort creatieve samensmelting. Ja. Als het ware. Even in je lied Wutje. Voel me op. Je had er in het interview al. Hier staat even hoe Beppe. Ja. Waar is Beppe? En wat voor rol had hij hierin spelen? Beppe Sipi. en Pake Itz. Die zijn allebei heel belangrijk voor mij. En Beppe heeft een hele mooie piano thuis staan. Daar speel ik ook het liefst achter. En die heeft mij gewoon heel veel basisdingen geleerd op de piano. En als klein jongetje stond ik daar al met mijn handjes zo omhoog. En dan leerde zij mij van dit is een C en dit is een D. En zo. Dat is toch nog echt les, wat dat onbelangrijk. Heeft voor de basis. Ja, voor de basis. Ja, klopt. Ja. Ook dat zei dan had je dus mensen om die hennen die helpen. Die een warm gevoel jou. Ja. Die basis is heel stabiel west in dat opzicht om lekker creatief te worden. Ja. En daar voel ik me ook best wel vereerd of zeg maar privileged dat ik dat heb. En dat ik een familie heb die mij steunt. En ook pusht om te doen wat ik wil. En vrienden ook die dat ook doen. En vrienden voelen voor mij ook als familie in die zin. En dat is gewoon heel fijn dat er is. Ja. Wat ben je opgegroeid? Deels in Leeuwarden en deels in Sneek. In Snits? En een beetje in Els nog. Maar, Oké. Maar een beetje het stadsleven was
Ja. Ljout is net zo constern neem ik Ja. is, maar wel, net in een heel iets minuscuul dwarpje met 200 man mee. Maar Nee. voelt het Ja. fijn om in Ljout net? Ja. Leeuwarden is natuurlijk wat groter in die zin voor Friesland. En dat was voor mij heel fijn om daar die onderzoekende houding te hebben en om me heen te kijken. En Sneek net zo eigenlijk. En de Snekers, om ze maar even een naam te geven, zijn echt super fijn. Het is echt, ik heb altijd het idee daar dat je gewoon lekker jezelf kan zijn. En dat mag gewoon daar. Dat is wel heel fijn. Dus dat is voor mij heel belangrijk geweest. Ja, ik kan me voorstellen, want ik denk dus toen net alleen een creatieve zoektocht ondernemst. Ja, daar best dan bij bezig, denk ik. Maar ik voor diezelf, denk ik. Hè? Die persoonlijke route, die is toen ziek in West-Bist. Hoe hast u dat ervaren, hoe ik nota? Oh, ja. Vallen en opstaan is het. Ik heb niet per se de leukste jeugd gehad, waardoor ik denk mijn creatieve deel in mijn brein ook heel erg is gaan groeien. Want ja, dat had ik onder controle. Dat was voor mij. En, Een eigen wereldje. Een eigen wereld. Dus ik kon in die wereld mijn muziek maken en nadenken over alles wat ik wilde doen met theater en zo. Dus ik ben ook al vrij snel op musicalles gegaan. En al die invloeden in die hele rit komen nu ook samen. Ik ben wel veel gepest. En als je dat bekijkt, dan is het ergens heel logisch dat ik juist zo erg graag wil dat we respect hebben voor elkaar. En met liefde naar elkaar kijken. Ja. En dat maakt helaas nog steeds in 2021. Ja. Er is nog een hoop te winnen, wat Ja. dat onbelangrijk is. Ja. Ja. Vies dat een leuke uitdaging of is het een strijd? Beide, denk ik. Het hing het van de dial misschien wel, of net? Ja, en van de sfeer. Ik bedoel, er gebeuren nu ook weer allemaal dingen in Europa, gewoon dus dicht bij huis, die niet goed zijn rond acceptatie en gelijkheid. Zowel voor queer lives als voor black lives. En dat is, ik vind dat wel spannend soms. Het is ook wel zo, ik heb niet altijd het gevoel, zeg maar, zolang ik het gevoel heb dat ik niet altijd veilig over straat kan, zijn we er nog niet. Nee. En dat is helaas zo. En du bent van de nieuwe generatie. Hè? Ik ben nog pre-internet. Echt oldschool. Maar toen ik jong was, ik bedoel, toen was ik bezig. Toen was ik altijd met concert moeten organiseren. En uiteindelijk hebben we een festival, Waltrock oppakt en dat soort dingen. Ja. Maar er is een hele digitale wereld bij gekomen. Van die generatie best toen nou. Is die digitale wereld, wat voor wereld in het verdijen? Is dat een veilige wereld om die te uiten of juist net? Is dat de playground die is nou broekst of net? Probeer je dat een beetje in te schatten hoe dat de jonge generatie die het leven zonder internet net voorstellen kunnen natuurlijk. Nee, nou ja, dat heb ik wel, want ik google heel veel. Want hoe dat is, ik denk dat kan ook beide kanten op. Kijk, je kan posten wat je wil en er zijn altijd mensen die dat tof vinden wat je doet en meegaan in wat je doet. En dat is in de echte wereld ook. Er zijn ook altijd mensen die het daar niet mee eens zijn en dat ook zeker zullen laten horen. En ja, dat is het. Maar internet is voor iedereen toegankelijk. Dus daarin denk ik altijd van wel een beetje uitkijken met wat je er allemaal op zet. En dat heb je natuurlijk meer in de hand, denk ik, in het echte leven. Maar goed, ik weet het niet. Mensen vinden altijd wel wat van elkaar. Het is voor een hele mooie wereld om die te uiten dus. Met die creativiteit. Ja, zeker. Want als internet er niet was geweest, dan had ik mijn hartstikke mooie video's niet kunnen uploaden. Dus ja, zeker. Het is wel een belangrijk medium voor mij, ja. Denk je waar ik op praat, want er is een live concert van die publiceert. Maar we gaan eerst even naar een persoonlijke kaart van die. Troye Sivan, is ik het dan goed? Troye Sivan. Troye Sivan, ja. En The Good Side, waarom dit nummer en waarom deze artiest? Deze artiest, omdat kijk, we hebben een hele of meerdere generaties al achter ons die openlijk queer zijn op het podium en muziek maken en daar open over zingen. En Troye Sivan is nu van mijn generatie iemand die dat ook doet. En dus we staan op schouders van mensen voor ons. En hij erkent dat. En wat ik mooi vind aan dit nummer is dat het gaat over zijn vorige relatie met een ex van hem. En hij is daar altijd gewoon heel erg open over dat ook een jongen was en dat zo is. En ik vind gewoon voornamelijk heel mooi hoe gevoelig dit nummer is. Dus ja. The Good Side.
I got the good side of things, left you with both of the rings. My fingers danced and swayed in the breeze. The change in the wind took you down to your knees. I got the good side of you, sent it out into the blue. The people danced to the sound of your heart. The world sang along to it falling apart. But I sympathize and I recognize. Baby, I apologize that I got the good side of things. I got the good side of life, traveled the universe twice. So many thoughts I wanted to share, but I didn't call 'cause it wouldn't be fair. Then I got the good side of you, found arms to fall right into. I know how it looked, it wasn't the plan. And someday I hope that you'll understand. I sympathize and I recognize. And baby, I apologize that I got the good side of things. I'm sure we'll meet in the spring and catch up on everything. I'll say I'm proud of all that you've done. You taught me the ropes and you taught me to love. But I sympathize and I recognize. And baby, I apologize that I got the good side of things. Sympathize, recognize, apologize that I got the good side of things. The Good Side, Troye Sivan. Troye Sivan. Ja, ja, dat mag ik ook onthouden eigenlijk. Ja, prachtig. Ik begreep van dat je een Australische muzikant is. Ja, klopt. Van Australia. Zo zijn je live show of hast dat al eens dien? Of nee? Oh, Troy nog niet. Nee. Ja, zeker. Zou ik heel graag willen. Ja. Wat had hij dan? Wist dat toevallig ik zijn show of juist net? Niet zo groot in Bowie-termen, maar ja, tuurlijk. Ja, hij is al wat grotere artiest en heeft een groot publiek, dus er zit wel meer een show achter. Ja, zo'n Amerikaanse productie. Ik ben nou een beetje te stotteren, want er zit eigenlijk in een hele gekke situatie. Hè? Die Blondeau-act, die hele idee daarover, dat is nog wel het uitwerkje. En dat start heel gek nog in een coronaperiode, waarin er niks kan. Ja. Gekke vraag. Is dat misschien wel een voordeel
Of juist net ervoor was. Want er zit nog geen dwang op van dat is performen mast. Dus kist in alle rust koers deze acts in ieder geval betinken en del zetten. Of shock het verkeerd. Nee, klopt. Dus in die zin is het een voordeel. Ik heb heel veel ruimte gehad om mezelf te mogen ontwikkelen en die vrijheid gehad. En mezelf wel ook uitgedaagd om niet... ik wil absoluut niet stilstaan. Dus ik wilde ook weer doorgaan. Dus wel gewoon de studio ingaan. Wel die video's filmen. En op alle mogelijke manieren waar we dat kunnen doen binnen de maatregelen. En, maar dat had nog volslijn onder controle. Bij wie spreken is nog eens een keer oerdwaan. Een live concert is heel wat oors. Ja. Ik kan me voorstellen dat het wel prettig is dat pas na een tijdje komt. Of net? Nou ja, nee, weet ik eigenlijk niet. Is het jeder sparren met het publiek? Ja, we hebben voor de zomer al een paar dingen moeten cancelen. En daar kon ik eigenlijk al niet op wachten. Want dat is ook deel van het onderzoek. Zeg maar het moment dat je met je publiek die show hebt. Dus ja, nog steeds. Ik wil heel graag meer live spelen natuurlijk. En ik heb dat wel gemist in de afgelopen tijd, ja. Voor de mensen die het zien willen, er staat een live concert vandaag online. Dat is Blondo Live at Simplon. Dat is in Greenslaan. Wat joggen de mensen? Een korte live show in principe. We hebben heel veel livestreams gehad in de coronatijd. En ik wilde geen livestream doen. Waarom niet? Ja, omdat het was toch moeilijk om op die manier, denk ik, publiek te werven. In het begin werkte het heel goed, want je had het gevoel dat je ergens onderdeel van was op hetzelfde moment. En uiteindelijk verloor dat een beetje interesse en was de hype een beetje voorbij, denk ik. Toen dacht ik, als ik het niet live doe, kan ik ook meer doen qua vormgeving. En samen met Jeroen van der Bovenkamp en Coco de Haas het hele concept goed uitwerken. En ja, next level. Dus daarom niet. Hoe live is dit live concert? Alles is live. Dus, echt. Ja, we hebben echt audio en film. Het moest dus ook allemaal in één keer gefilmd worden. Ja. Want als audio niet goed was, dan kon film ook weg. Nee, precies. Dus, want je wordt vaak dat live concerten vaak nog mixed worden en wordt nog overdubbed. Nou ja, al dat soort technische geneuzel. Maar was het echt zo live mogelijk? Ja, en de audio is wel gemixt natuurlijk. Daarna, ja, logisch. Maar, dat snap ik. Maar verder is het, het is allemaal one-takers. Dus zit een publiek of... Poppen als publiek. Ja. Oké. Ja. Nee, we hadden natuurlijk wel een team achter de schermen waarbij dat gerealiseerd werd. En, maar goed, we hebben allemaal... Hoe raar wie dat? Ja, gek. We mochten allemaal testen op dat moment. En als we geen corona hadden, was het goed. Dus het was ook een beetje onze bubbel waarin corona niet meer bestond. Want we waren allemaal getest, dus het was veilig. Maar die eerste publiek wie poppen? Dus? Ja. Dus ik ben curieus, maar ik vind het wel leuk verhaal. Maar dat ik heel gek wist had, denk ik net. Ja, het was ook wel. Het is natuurlijk ook een stukje vormgeving wat ik heel interessant vind. En die poppen, die als je het ziet, dan bewegen die ook tussen de band door. En dat gebeurde ook allemaal op dat moment. Dus in plaats van mensen stonden er poppen om me heen te dansen. Want hoe vaak had je echt wel letterlijk de interactie met het publiek? Ik heb zelf in het verleden... Ik kom uit de theaterwereld, dus ik heb wel op het podium gestaan in die vorm. Maar als Blondo? Als Blondo, weinig. Ja. Ongelooflijk, hè? Ja. Hoe de tieteniers heel bepalend wijzen in voor hoe je in dit geval die wijsziekers in dat creatieve. Ja, en online staat er natuurlijk al best wel wat. Dus mensen weten wel wie is Blondo, maar niet die live ervaring mist. Dat is heel gek. Ja. En toch, er wordt door die praat en het grondste beetje en we doen eigenlijk vregen. Want te vertellen stuur ik voordat we begonnen met deze uitsturing, dat ik voor toch een heel redelijk groot festival Explore the North vregen bist. Wat is het waar eigenlijk? Het is een project van Explore the North, het heet Explore the Playground. En dat is 24 september. Dan mag ik daar een avond cureren als maker. Ik voelde me vereerd toen ik daar dat telefoontje kreeg. Omdat ik dacht, dit past zo goed bij House of Blondo. Het community gevoel. Mensen samenbrengen. En multidisciplinaire avond ook. Dus, was het al een inhoudelijke invulling of net? Ja, zeker. Ja, we gaan werken met, wie je daar kan zien, zijn Ona JPEG, een local drag queen uit Leeuwarden. We hebben Kus van de Mus, spoken word, super mooi ook. En Ian Seveer als mijn co-muzikale act uit Rotterdam dan, maar super tof.
Dus daar heb ik ook heel erg veel zin in. En daar gaan we een feestje van maken. Een fysieke vorm van House of Blondeau. Wat ik die zei, dat is echt een vliegende start. Wat dat onbelangrijk. Ja. Viel het zelf, ik zeg? Jawel, ja. Nou ja, ik voel me vooral heel erg vereerd over de projecten die ik mag doen en de momenten dat ik live mag spelen. En natuurlijk zou ik meer live willen spelen, want ik moest daar gewoon heel lang op wachten. Dus kan niet wachten nu. Maar dat komt en dat loopt ook. En in principe, ik start heel lekker, ja. Ja, fantastisch man. We gaan muziek draaien. De lijst van die. En daarna geven we nog uit met een kar van die. Maar dat is weer van een hoorartiest. I Got It Bad. Yes. Hoe noemers maar net altijd alles uitlezen. Maar het mooi aan de meesten moet letten. Maar even in grote lijn. Waar gaat het door? Welke kant maar op denken? En dit is een liefdesverhaal. Dus ja, het is I Got It Bad. Het heeft twee kanten. Je bent helemaal gek op iemand. Maar het gaat niet altijd goed. I got it bad. I got it bad. I am going mad. No matter where I go to, I keep running into a house that more and more I try, the harder I will fall. I got it bad. I am going mad. You thought of me as a friend with benefits. I thought of you as my lover. Not gonna be your friend with benefits. Not gonna be part of your routine.
I Got It Bad van Blondo. Draaien we deze aflevering van Noorderwien. We krijgt Blondo even over die live cassette. Dus gepubliceerd op internet. Waar is trouwens te vinden? Van ik het via te vertellen. Blondo Zit Live, het op die site of YouTube of wat dan ook? de Blondo Live het Simplon Ja. is te vinden op mijn YouTube en op Spotify. Ja. En alle platformen eigenlijk. En toen was ik een EP uit, want daar hebben we ook nog even over praten. Attract Me Now. Ja, EP. Ja, volledige CD woest nog net. Of hast nog net genoeg repertoire voor? Hoe werkt dat bij die? Ja, wel genoeg repertoire. Ging bijna in het Fries. Het mij al, ja. Wel genoeg repertoire, maar voor nu was dit... het is een 3-luik en dat vertelt het verhaal wat ik wilde vertellen. En als conceptuele maker vond ik dat voor nu het belangrijkste. Dat er een verhaal werd verteld. En dat zie je ook terug in de video's. Dus voor nu was dit goed. En een goede start. En ja, ik ontwikkel me weer door. Ja, dat zit sowieso net stil. En de best, nevens mij, D-Drive en daarna de stap maken naar de Popacademie om even over de dagelijkse gang van zaken te praten. Maar het loopt nog een ierloop ook bij de academie. Ja, ongeveer. Ja. En dan, hast een uitsprutsen idee, was Tron, denk ik, mij dit hele verhaal van Blondo neem ik gewoon. Ja. Maar hast ideeën van, dan ga ik naar Grenzen, naar Amsterdam, ik wil internationaal ambities, dat ik neem maar even wat kreten? Of juist net? Ja, zeker wel. Ja. Dat is alleen maar leuk. En natuurlijk, het lijkt me leuk om... Kijk, voor nu zit ik in Leeuwarden nog wel even goed. En hoe lang dat duurt, dat zien we dan wel weer. En ik kijk ook een beetje wat er op mijn pad komt. Ik ben ook wel veel in Groningen te vinden. Dus het noorden voelt voor mij altijd wel vertrouwd. En we zien het wel. Berlijn lijkt me ook super tof. Zou ik ook wel een paar maanden willen wonen, geen probleem. Wat bist u een reiziger? Wordt dat onbelangrijk? Ja. Nou, ja, dat denk ik wel. Zo durf ik mezelf wel te noemen, ja. Ja, nee, want ik kreeg een bericht binnen op een gegeven moment. Zei ze van, nou, ik bijvoorbeeld House in New York had hij heel wat geïnspireerd hier in 80 en dat soort dingen. Dus we horen die blik, die gaat net alleen naar Friesland, Snits en jou op, maar die is heel wat naar Boeten daar dus. Ja, klopt. Ja, het is de house in New York en ja, dat is zo bijzonder wat er allemaal is gebeurd. Maar ook de underground cultuur in Berlijn of in Londen. Ja, te gek, ja. Maar dus zoals die zelf nog wel eens een reis, misschien wel een zoektocht dwaan door dat soort werelden? Zoals dat wollen? Ja, lijkt me super leerzaam. En kijk, er is ook al zoveel gedaan. Alleen maar interessant om te onderzoeken waar dat precies vandaan komt. En, ja, en wat is er dan van oer en wat leeft er nog? Hè? Ja, precies. Maar hoe groot is de scene, sis, maar waar je die in bevindt? Is dat internationaal? Ja, denk ik, hè? Ja, en door internet ook. Ja. Dat iedereen wel met elkaar verbonden is, inderdaad internationaal. Wat krijg je wel eens reacties? Die is op Spotify, met YouTube, natuurlijk met de hele internetwereld dwaande. Krijg je wel eens reacties van Boeten Nederland, van Boetenland wij? Nog niet, maar dat kan nog komen. Het is echt al heel vast nog, hè? Ja, het is heel vers, ja. Ambieert dat, internationaal? Ja, laat maar komen. Grote show. Ja. Is goed. Lady Gaga, huppa, David Bowie. Ja. En ik ben een snitser en een louter. En hier komt Blondo aan. Precies, ja. Ik ben er klaar voor. Ja, hè? Ja. Is dat in... Ja, dus daar komt het nou oor. Dat is echt hier voor, hè? Van kom maar op wereld of net? Ja, zeker. Ja. Had je onzekere kanten? Ja, tuurlijk. Ja, wie niet? Ja, altijd. En, maar dat is ook goed. Dat versterkt ook weer voor mij heel erg versterkt dat mijn creativiteit. Mijn verhaal natuurlijk. Ik bedoel, iedereen is zijn eigen persoon. En onzekerheden zijn juist ook wel weer heel erg belangrijk voor de vorming daarvan. En dat is niet altijd leuk, maar het hoort erbij. Dus ja. En de wereld en de toekomst is uitdagend. Ja. Ambitie van de wereld. Ja. Elton John. The one and only. Hij is nog op tournee. Heel zo via het kind bij de corona. Maar hij neemt Oorskiën. Ja. Gist er nog in of net? Worst er heen? Ik heb geen kaartjes, dus ik heb geen idee. Nee, maar als idee even. Ja, tuurlijk. Als idee zeker. Ja, super inspirerend en super mooi. Want we hadden nog David Bowie hoorn en Troye Sivan. Ja. Wat had Elton John bij die dingen? Of wat doet het bij die? Elton John is iemand die... dat is weer iemand... ik sta op zijn schouders, zeg maar. Dat is, hij heeft zoveel deuren opengegooid voor mij. Bijvoorbeeld onder andere natuurlijk... om te kunnen zeggen, ik sta op het podium. Ik zing mijn muziek. Ik zing
openlijk over mannen. Ik ben queer en dit is wie ik ben. En ik mag glitters op mijn gezicht doen en het is prima, zeg maar. Ja. Dus, Maar het betekent ook nog weer, together met Dave Bowie, hoe belangrijk voorbeelden binnen. Hè? Ja. Al komst uit Friesland wij, hey, daar is hier, die had, Elton John is er nog. En die liet nog elke keer zien, ik mij er wijzen, dit ben ik. Ja. En dat is heel belangrijk dus. Ja, heel. En voor hun denk ik ook spannend. Ik denk dat het voor hun ook spannend is geweest. Ik vind dat dus soms ook spannend. En, maar zo belangrijk. En daarom doe ik het ook. Eén, omdat ik het voel en omdat dit is wie ik ben. En ik hoop natuurlijk ook andere mensen te laten zien dat zij ook mogen zijn wie ze zijn. Ook al kom je inderdaad uit Friesland, want hier mag het ook. En dat is goed om te horen. Leuk om eens kennis te maken. Dankjewel, Blondo. Ik hoop die wet te treffen. Ik is in de studio met de band. En ik hoop dat die een succesvolle start, want dat is het toch best wel, vind ik persoonlijk, nog een heel mooi vervolg krijgt. Dus dankjewel. Wij gaan dat nummer van Elton John even draaien. Natuurlijk als eindplaat van deze aflevering. En één ding. Succes. Heel erg bedankt. En go for it. Dankjewel. En even praktisch, hoe bist te vinden? Gewoon als Blondo op al die sites en Instagram en YouTube en al die gewoon Blondo en dan komt Blondo en 2 laagstreepjes op Instagram, maar Blondo op Spotify. www.houseofblondo.com, dan kom je er wel. Succes. Dankjewel. Don't wish it away. Don't look at it like it's forever. Between you and me, I could honestly say that things can only get better. And while I'm away, dust out the demons inside. Before you and me run